Als je een tijd lang niet leest, dan merk je in je brein dat je gewoon trager en iets dommer wordt gewoon eigenlijk. Als schrijver lees ik heel breed. Ik vind het belangrijk om breed te lezen. Ik lees niet alleen mijn eigen genre. Ik lees wel veel mijn eigen genre. Maar de tips die ik geef zijn eigenlijk een mix tussen boeken die mij hebben gevormd, boeken binnen mijn genre en ook boeken die daarbuiten die ik heel erg mooi vind. Heer van de Vliegen, The Lord of the Flies, klassieker van William Golding. Over een groep jongens die na een vliegtuigongeluk op een onbewoond eiland belandt. En eigenlijk in no time het hele fairness van beschaving weg laat vallen. En in een soort stammenoorlog terechtkomt. Het is een boek dat gaat over duister in de mens, in onszelf. Zijn wij er ook toe in staat als wij onze beschaving verliezen om gruwelijke dingen te doen? En daar gaat het boek over. Een hoofd vol spoken van Paul Tremblay, een Amerikaanse moderne horrorklassieker. Het boek wordt verteld vanuit Mary, het jonge zusje. Ze bleek er als volwassene op terug, maar je krijgt het ook mee als zij jong is en wordt geïndoctrineerd eigenlijk dat haar oudere zus bezeten is. Het is echt een ontzettend verrassend, onverwacht einde. Even heel erg duister. Dan ga ik niet verklappen wat er gebeurt. Het is wel echt een boek waar je rillingen over je lijf gaan lopen. Extreem luidt en ongelooflijk dichtbij van Jonathan Safran Foer. Het is een fantastisch boek over rouw en over loslaten. Het gaat over een 9-jarig jongetje, Oscar Shell, een briljant kind, die zijn vader verliest bij 9/11. Hij vindt vervolgens een klein sleuteltje en gaat op een epische zoektocht door New York City om het sleutelgat te vinden waar het sleuteltje op zou passen. Op die manier probeert hij betekenis te geven aan de dood van zijn vader. Het is een ontzettend mooi verhaal. Het is humoristisch, het is aangrijpend en je leest het echt met tranen in je ogen. Lezen is ontzettend belangrijk omdat het stimuleert al je cognitieve vaardigheden. Als je een tijd lang niet leest, dan merk je in je brein dat je gewoon trager en iets dommer wordt gewoon eigenlijk. Dus ik zou echt zeggen, lees, want het stimuleert je brein. Het makkelijke van de online bibliotheek is natuurlijk dat je gewoon boeken met een paar klikken tot je beschikking hebt op hetzelfde apparaatje waar je de rest van je leven in richt. De luisterboeken zijn heel erg fijn omdat het doet een beetje denken aan vroeger hoe je verhalen verteld kreeg. Verteller die op de rand van je bed zit en een spannend verhaal vertelt. Mijn boeken Hex en Echo zijn ook in de online bibliotheek als luisterboek te luisteren. En dat komt juist extra intens binnen.